Toen we begin juli naar New York terugkeerden en de tent op Coney Island werd opgezet, had ik er in het circus ruim 2 maanden op zitten. Geroutineerd deed ik iedere avond mijn vlinder- en horsel-act. En met veel genoegen hielp ik in de pauze Miss Lillian King in de sodashop en serveerde, staande op een hoge barkruk, soda uit aan het dorstige publiek. Ik voelde me als een vis in het water bij King en Franklin en stapte iedere avond vol zelfvertrouwen de piste in. Van zenuwen had ik absoluut geen hinder. Vol overgave deed ik mijn werk. En het was heerlijk om het Amerikaanse publiek aan het lachen te maken en na afloop complimenten te krijgen. Toen onze serie op Coney Island er bijna op zat, gebeurde iets wat mijn leven weer op zijn kop zou zetten. Laszlo had al 5 dagen lang aangekondigd dat er mogelijk iemand van Barnum & Bailey naar mij zou komen kijken. En die vrijdagavond stormde de Hongaar op het allerlaatste moment, een kwartier voor aanvang, mijn kleedkamer binnen. Speel zoals alle andere avonden, Gerrit, en wees niet nerveus. Ik weet niet wie er komt. Misschien P.T. Barnum zelf, misschien zijn assistent. Afijn, daar moet jij je niet druk om maken. Succes, jongen! En weg was hij weer. Ik besloot me niet druk te maken en volbracht met succes mijn vlinderact. Daarna verkleed ik me in alle rust voor de act met signor Dodretti. Ik stond in mijn bijenkostuum achter het gordijn klaar om de Italiaanse dommerkracht te belagen, die snoevend tussen zijn gewichten liep. Een knecht hield het zware gordijn voor me omhoog en ik wachtte op de eerste tonen van de cello die mijn act met snelle, neergaande toonladders begeleidde en rende vol overgave de piste in. Zo'n 1000 mensen werden door mijn opkomst verrast en keken gespannen toe wat ik deze keer zou ondernemen. Signor Dodretti, die uiteraard niets in de gaten had, hief zijn armen en liet zijn vingers luidruchtig knakken alvorens zich naar voren te buigen om de halter vast te grijpen. Ik stormde op de Italiaan af om tussen zijn benen door te glippen, toen ik iemand hoorde kuchen. Het geluid kwam van de parterre. Ik staakte abrupt mijn aanval en stond als aan de grond genageld. Ik herkende de droge hoest uit duizenden en staarde verdwaasd in de richting van waar het geluid had geklonken. En toen zag ik haar zitten. Mijn hart ging sneller slaan. Ik zag haar ronde gezicht, haar rode appelwangen en het zwarte hoedje met de gehaakte rozetjes dat we samen in Leiden hadden gekocht. Daar zat Mim tussen 2 onbekende, bebaarde mannen in. Ze keek me met een stralende blik aan, hief voorzichtig een hand en wuifde. Even wist ik niet wat te doen. Ik draaide me naar signor Dodretti, die me half boven zijn halter gebogen, lodderig aanstaarde en riep: "Dit is ons Mim!" De schrille jubelkreet vulde de hoge circustent. Daarna bekommerde ik me niet meer om signor Dodretti en zijn haltes. Ik vergat mijn rol als zoemende plaaggeest. De snelle celloklanken die me iedere avond hadden opgezweept, gebruikte ik nu om bliksemsnel de tribune te beklimmen. Ik had nog maar 1 doel, zo snel mogelijk naar Mim toe. Ik wilde me in haar armen storten. Ik stak de piste over en klom, struikelend over de hooibalen die de arena afschermden van het publiek. Jachtig besteeg ik de tribune en worstelde me door het Amerikaanse publiek. Het was een lastige klim, omdat de tribune vrij steil opliep en bovendien waren de planken waar de mensen hun voeten op lieten rusten vrij smal en gaapten er enorme gaten tussen die planken en de planken waarop ze zaten. 1 misstap en ik zou in zo'n gat vallen en een paar meter lager op het rudderzand van Coney Island storten. Maar het publiek hielp me. Al had het geen idee waarnaar ik onderweg was. Ze duwden en trokken me de 15 rijen op die me van Mim scheiden. Ik was er bijna. Er was nog een laatste mannenhand die mijn bovenarm omklemde en me met een zwiep in Mims rij deed belanden. Mim greep me vast, trok me op haar schoot en zoende me stevig op mijn wangen en mijn mond. Verbouwereerd onderging ik haar hardhandige liefkozing. Toen zette ze me op haar knieën. "Laat me eens goed naar je kijken, jongen. Ik was glad vergeten hoe je eruit ziet." Ik wilde haar heel veel vertellen, maar mijn hoofd liep om en ik glimlachte timide. Mim drukte me nog 1 keer stevig tegen zich aan, smoorde me bij kans tussen haar borsten. Toen maakte ik me los uit haar armen en daalde af naar de piste, waar ik mijn nummer met signor Dodretti voltooide.